Hoi, ik ben Janneke van happystamping.nl en in deze video laat ik je zien hoe ik deze kaart met bijpassende envelop heb gemaakt. Welke stempelset en welke kleur ik heb gebruikt vind je in de video. De stempelset die ik heb gebruikt is de Beautiful Friendship en ik heb deze bloem gebruikt. Deze twee, dat zijn de hartjes van de bloemen en de blaadjes. Deze en deze. En voor de tekst heb ik Sweet Ice Cream gebruikt. En ik heb Thank You gebruikt voor deze kaart. De kleuren inkt die ik heb gebruikt zijn Garden Green, Granny Apple Green, Rococo Rose en Blushing Bright. En als basis heb ik gebruik gemaakt van de notecards en envelope in Basic White. Ze zijn gesneden en voorgerild, dus je hoeft alleen maar dubbel te vouwen. Ik doe even altijd met de vouwbeen eroverheen. En dan ga je hierop stempelen. Deze haal ik eraf en die doe ik altijd weer gelijk in het doosje. Want ik raak hem heel makkelijk kwijt. Deze plak ik hierop. Dan pak ik kleine blokjes voor de blaadjes. En voor de binnenkant van de bloem gebruik ik ook deze kleine blokjes. En ik gebruik even mijn piersmat om op te stempelen. De bloem heb ik gestempeld met Blushing Bright inkt. En die stempel ik iets boven het midden. De binnenkant van de bloem heb ik gestempeld met Rococo Rose. Dit is de grote. En die stempel ik daarin. En het kleintje. De tekst heb ik ook gestempeld met Rococo Rose. Dus die haal ik er even uit. En die ga ik gelijk stempelen. Deze stempelset vind je trouwens in de jaarcatalogus. En de Sweet Ice Cream vind je in de voorjaarscatalogus. De bladeren heb ik gestempeld met Granny Apple Green en Garden Green. Ik ga eerst beginnen met Granny Apple Green. Het grote blaadje. En die stempel ik één keer. En dan nog een keer zonder te beïnkten. Het idee van deze kaart kwam van Patty Bennett. Die had hem volgens mij in het blauw gemaakt. Vond ik zo mooi, dus ik dacht, die vind ik leuk
om te gaan maken als bedankkaartje. En Garden Green inkt heb ik gebruikt voor deze. En die stempel ik gewoon over de Granny Apple Green heen. Heel simpel kaartje, maar zo leuk om te maken. Ik heb natuurlijk nog wat spetters toegevoegd. En daarvoor gebruik ik de Stamping Right Marker. Het kaartje blijft zo, dus ik doe hem even. En dan spetter ik er één keer eroverheen. En dan ga ik hem versieren met de Gold Glitter Animal Dots. En die plak ik gewoon willekeurig op mijn kaartje. Ik heb een beetje gevlekje. Ik was iets te vroeg met de kaart oppakken, denk ik. Maar het maakt niet uit. Dit is dan de kaart. De envelop heb ik ook nog even versierd. Met de bloem. En daarvoor gebruik ik dezelfde kleuren. Blushing Bright. De bloem hoeft er niet helemaal op. En Rococoras. Voor het hartje. En dan is de envelop ook klaar. En dan heb je een leuk setje. Om op te sturen. Heel simpel kaartje, maar wel leuk. Deze heb ik gebruikt voor het stempelen. En zoals je ziet heb ik wat inktvlekken. Ik gebruik een babydoekje. En dan ga ik over de inkt heen. Even laten drogen. En dan is hij weer mooi schoon. Dat was de tip voor deze week. Bedankt dat jullie gekeken hebben. Ik wens je een hele leuke dag. En tot volgende week. Hoi!